En dan maak ik jou het eerste boek ontbieden. En dan weet je precies hoe die trambijen eruit zorgen. En wij ze vinden kennen en wij op letten maken. En in welk landschap ze haar thuis vinden. Wij hebben de aanbieding van de eerste twambijen en de herdruk van het boek bij de twambijen langs, bij de Bramen langs. Dat is de eerste aanbieding ook van. Ja, je maakt je daar een feestelijke organisatie van? Dat doen wij elk jaar, want de eerste twambijen die gaan naar iemand die dat verzinnen. En dit jaar is het thema Smaak van de Waard. Dus we hebben dit jaar ook zocht naar iemand die in dat thema, dat kader, iets bijzonders die in had voor de waardbeeldcultuur. En waar het is, dat zien we strakjes. En die krijgt dan de eerste, dat is eigenlijk een eretitel. De eerste twambijen van het seizoen aanbieden. En ik heb het eerste twambij zocht voor deze speciale persoon. En die ging ik straks oerhandigen. En die persoon daar ga ik me natuurlijk in verdiepen. Wat die dus inderdaad voor speciaal al je doet. En dat zal ik even benoemen. En dan hoop ik dat het verrast is. En de broekste beentjes in de jas en vlierbessen weer al je producten nu te worden. Nou, ik denk, die mij van mij de eerste twambij halen. En ik zou zeggen, Gessa toch? Want ik ben super trots op die geuren, kennen we het meer, jongens. Die matten we horen, uit de groen, op die blad. Heerlijk. Jongen, alsjeblieft. Dank u wel. Heerlijk, jongens. Heerlijk.